Uit het gesprek bleek dat er met betrekking tot de opvang van asielzoekers in Rijs er sprake is van nieuwe inzichten. Het COA moet zich hierop beraden en heeft hier tijd voor nodig. De gemeente en het COA betreuren de gang van zaken en ook het feit dat er geen verdere informatie wordt gegeven. Dank u wel. Ik snap hier niks van. De openbaar bestuur zou toch dicht bij de burgers moeten staan. En heeft ook de opdracht om voor ons te zorgen en om de zaken te vertegenwoordigen. Dus ik begrijp helemaal niets van de gemeente. Ja, ik begreep de emotie die hier in de CL is. Maar op dit moment wordt er verder niks aan tafel. Wie het ook een optie west om de mensen in het voor te informeren dat het net teruggeeft van ons, zodat net elke keer je wie. Daar wil ik niks toe zeggen. Ik heb eigenlijk het gevoel dat ik een speler ben in een soapserie geworden hier. We zijn met z'n allen door een reis gezakt. Je staat helemaal perplex. Dit kan niet. We vragen al 7 weken om inspraak. Ook vanavond is er dus helemaal geen inspraak. Je verwacht daar eindelijk wat informatie te krijgen. Er is helemaal geen informatie. Het is werkelijk niet te filmen. Het is diep triest. Na je inzichten, waar hebben we het dan over? Ja, nou, we hebben opgeraden dat we daar geen nadere mededelingen over doen. En daar boek ik bij later. Wij zitten al een maand in spanning. Het wordt helemaal volledig genegeerd. Ze gaan aan alles voorbij en alles hoe wij ons voelen. Er is niemand die rekening houdt met hoe wij ons voelen. Niemand. De raad is aan het woord, hè? Deze schandalige situatie moet de raad oplossen. Die is er om het gemeentebestuur te controleren. Dat is hun taak. Dus ik verwacht wel wat van ze eigenlijk.